Hallo? Kunt ze even komen, hè? Ja, kom. Oké. Volgens mij dat raam veel net naar binnen toe kapot. Oh, ja. Joh. Je maakt het raam open, dus veel kapot. Goedemiddag. Ik ben Paul Klusjes. Van Twanny Smulpunt. Van in Spulput, dat klopt, ja. Twan, Ja, werd ze weer zien? ja, hier ja? kom je op mijn kant voor. We zien van onderweg. klopt. Dat is hier te wagen. Ja, ik zie het. Dat is het bewijs. Dat is bewijs, ik zie het. Ook ken ik heel goed. En we zien, Twan, de wils niet weten wie dukt dat weet je al bij jou aan de deur Oh, zien ik ben er geweest. niet. Ja. Nou, Want dit was namelijk een van de bijna eeuwigdurende mysteries van het programma Oh, Onderweg. ja. Het verhaal achter Twanny Smulpunt. Oh, en dan moet ik dat vertellen. Dat meug, dat hoeft mag niet, nee. maar dat meug wel. Ja, dat wil ik heel graag doen. Voordat het zover is, Ja? voordat we het mysterie gaan onthullen, Ja? er gebeurde net iets wat niet helemaal de Nee, bedoeling dat was niet bedoeld. Nee, ik ben de keuken of de kelder schoonmaken. Er was een stofzuiger Ja, volgens mij. stofzuigen, allemaal lid water in de kelder. En ja, dat ging een klein beetje mis gedaan. Ik Ik moet had net de zeggen, ramen en goed vast en toen viel de ramen op de grond. in 100.000 stukken. Ja, ongeveer wel, ja. Dus dat is niet zo leuk. Maar wat nee. is er nou? Water in de kelder? Water in de kelder, ja. Dus het water staat hoog. En dan, als gewoon het water hoog staat, dan krijg ik water in de kelder. Is dat een constructiefout in de huizen? Ja, of, ik denk het wel. Het is in alle huizen zien dat. En ja, van de jaren 52. En dat zal, ja, ik weet hoe dat gaat dan, hè. Dan Zo- gaat alles fout dan. Twan, Kleusjes. Klusjes. Kleusjes. Ja. Zullen we de mensen toes niet langer in spanning houden? En onszelf ook niet. Nee. Wat is nou het verhaal achter Twanny Smulpunt? Het verhaal van Twanny Smulpunt is dat ik bij de voetbalclub Hegelsom, Ja, wat je nou ziet daar, ja, sta ik in de keuken, sta ik daar. ja. En op een gegeven moment had er iemand een naam bedacht, een kantinebeheerder van, Ja. en een naam bedacht van, zo is een kaart maken met Twanny Smulhoek erop daan. En daar is het mee begonnen daan. Dus ik sta in bij de Daar is voetbal... trouwens wat de hash gaat op de lip zetten. Nou, ja, ja. anders zijn ze 12 minuten met... Oh, Maar een smulhoek Ja. in de kantine Ja. is iets anders dan een smulpunt in Dat de klopt, vuurtuin. ja. Op een gegeven moment heb ik de tuin veranderd hier. Ja, Was aan de knapbeurt toe gedaan. En toen heb ik gedacht, nou dan zet ik toch een put neer. Want ik vind een put mooi staan daan. dat is toch niet zelf gemetseld? Of Nee, wat, heb hè? ik, nee. En de collega van mij had dat gemesseld gehad. En toen kwam ik op het idee dan maak ik Twanny Smulput van Daan. En dan heb ik af en toe snoepjes in liggen gedaan. En dan pak ik er kinderen snoepjes uit Daan. Ja, echt wel. Hoe Twanny Smulpunt? Het is Smulput, ja. Maar op een gegeven moment, lastig heb ik dat niet meer gedaan meer. Want dan, ja, dan klimmen ze hier op en allemaal. En dan, dat is ook niet meer leuk meer dan voor de tuin Daan. Ik moet zeggen, Twan, Ja. hij is het netjes. Ja, ik heb er netjes bij Hartstikke liggen. Vind ik ook, keurig. ja. En dit er heel netjes bij, ja. Hey, maar, en, Dat is- maar hij is de bekende Zweedse kok Ja, uit de de Muppet Zweedse Show. Muppet Show, ja, dat heb ik goed gezien. Dat is een bekende Muppet Show. En dat vond ik hartstikke leuk om die er neer te zetten, Daan. Twan. Dus Hij ze tijd. ik heb ik heb vandaag vrij. Dus, Loop heel even mee, want wij zogen net iets, want ik word een stofzuiger in de kelder. En de deur kan we lopen, lief. Ja, ja, we zien kan hier in wel. de Negelsum. Ja, er kan niks gebeuren. Eerst dan nooit niks gebeurd. Dus, Wij stonden net al, terwijl Stig, Ja? dit huis was niet gehuurd, want we Ja. hadden 10.000 keer aangebeld. oh, En toen zei Jo van, is die wat te roeken? ja, dat is een patates inderdaad. Ik ben aardappelen aan het koken. Voor mij erger. Dus Wie kookt degene patat? Twan. met water. Ja, maar er is een pan in een pan. In de pan, ja, maar er is er al een uitlekken daar. Dus een klein beetje vocht eruit daar. En laat ik hier even afkoelen boet, nou, op dit Maar moment. dat zien de pataten vermerken. Dat zijn de pataten van mij. Ik moet een kale schottel maken. Moet ik maken. Ik doe af en toe ook buffetjes maken daar.
voor andere mensen af en toe. Die een viers hebben of wat? Ja, gewoon als hobby Daan. Doe ik er gewoon bij Daan. Dat is een klein beetje uit de hand gelopen hobby. Maar af en toe doe ik dat. En aankomende zaterdag heb ik iets gedaan. En daar is dat voor Daan, die patat Daan. En dat is meestal hier in dorp? Meestal een dorp, ja, dat ik wel, ja, dat een dorp is, ja. En dan Dus, mag ze en dan mag ik allemaal zelf, ja. Gewoon Kalde schottel? Kalde schottel, ja. Pataten schellen en alles. En dan alles erbij, soepvlees erbij, Daan. Echt ouderwets? Ouderwetse kalde schottel, hoe ze vroeger ook maakten. Nee, uit een emmer of niks, maar gewoon ouderwetse kalde schottel. Dus als ze lekkere kalde schottel in de Hengelsum wil zetten, Ja, dan moesten ze de bij Twanny gewoon halen? Ja, met Twanny Smulhoek. Twanny Smulhoek? Ja. Nee, maar Ja, ik doe bij mezelf in de kantine van de voetbalclub. Ja. Twanny Smulhoek, dat is een begrip hier Ja, in dat het is een dorp. begrip, ja. En Twanny Smulhoek is een begrip door, ja, ik denk door gans Limburg onder andere wel. Serieus? Noord-Limburg sowieso al. Heel veel voetbalclubs die bij ons komen allemaal. Die weten... Die stonden bekend van dat ze bij ons heel goed kunnen eten, Daan. Dus het is niet zomaar een frietpan met Nee, ik mag er werk van. Nee, ik laat even een kaart zien. Ik heb op de telefoon. En dan kan die kaart zien, de menukaart, wat er allemaal op staat, Daan. Die heeft ze nou op de telefoon? Ja, heb ik op de telefoon staan. Als je even een momentje hebt, Jazeker. dan pak ik die wel even. De menukaart van Twanny Smulhoek. En de pataten die... Heb je gezien? Ja, ja. Ja, jong. Lekker. Hmm. Ben ik eens benieuwd hoor. Kent ze hem vinden, Twan? Ja, maar even wachten. Als het goed is, wachten. Ja, dan moet ik weer de foto's kijken. Dan maakt ze zelden mee Ja, een voetbalkantine met een uitgebreide menukaart. ja, dat maakt hij heel zelden mee. Ik denk dat ja, ik de eerste ben, denk ik dat ongeveer uit, ja, Twan, van wie heeft hij dat geleerd het koken? van mezelf. Serieus? Ja, het is gewoon als hobby begonnen, Daan. En ik heb ook een klein beetje opleidingen gehad, Daan. Maar op een gegeven moment vond ik het niet meer leuk meer in de horeca. En toen ben ik ermee uitgescheiden, Daan. Was uit het weekend werken en allemaal. Maar wat doet ze nou? Nou werk ik bij, mag ik de naam zeggen? Of, Lever niet. nee? Wat voor een bedrijf is het? Een bakkersbedrijf. Die hier veel vleien maken door gans Nederland. En wat doet ze dan precies? Ik werk door in de diepvries. Ik ben door een medewerker, mensen opleiden door, doe ik door. En alle voorkomsten, doe ik alle producten die, we werken heel veel met halffabrikaat, zo moet ik het even zeggen. En die worden allemaal ingevoerd gedaan. Maar werkstikt dan echt in de diepvriesafdeling? In de diepvriesafdeling, ja. Wie- En ook in de koelin daar, diepvries en koelin En daar. wie koud is het dan door? Dat is min 22. En wie gaat dat dan? Dan ben je dus net wie een Eskimo ingepakt of ja, zo? dan valt bij mij dan. Ik heb gewoon een jas aan, een trui aan, bodywarmer aan, dan gooi je spijkerbox aan, warme spijkerbox aan, gooi je schoon aan, dan gooi je werkschoon. En wie lang kan ze dan in de diepvries zien voordat ze weer goed mos? Ongeveer 10 minuten, kwartier ongeveer. Dus een kwartier kan er wel in staan, Daan. Als je dan maar beweegt en allemaal, dan gaat dat hartstikke goed, Daan. Maar het is vrij koud erin, dat moet ik echt zeggen. Is het wel leuk werk? Het is leuk werk. Ja? Anders, ik doe het al bijna 24, ik doe het al 25 jaar. En ja, dus vind ik het wel leuk werk, Daan, op zich. Ja. Hey, heb je hem gevonden? Nee, nog niet. Nog niet? Wat geldt niet van. Ja, sorry. Sorry, ik haalde goed in. Nee, maar even kijken wat erin zit. Is dit een... Oh nee, ik moet het natuurlijk niet al te zeer afleiden. Nou, ik blij. Oh, maakt niks goed. Nou, ik heb het. Heel even, ik kan hem er even in. Nou, even. Nee, ik heb hem heel even niet. Anders noem ik een paar dingen die op de menukaart stonden, Twan. Menukaart staat Tosti Swama. Ja, Tosti vloei van hier, Tosti Swama. Tosti Swama staat erop, Daan. Broodje gezond. Verse soep staat erop, Daan. Broodje kaas, broodje ham, Daan. Friet oorlog, friet speciaal.
Tosti deuner zit erop dan. Een broodje kipburger. Ja, dat is echt heel vrij uitgebreid. Rudy, ja. Christi ook al honger, Ja, jong. zeker. Ja, en er zit een koffie dan. Mag ze ook speciale koffie dan? Ja, gewoon een normale koffie. Hey, dan. even serieus, Twan. Een frietje oorlog, hè? Er lopen de meningen nog alles over Oedijn. Een Ja. frietje oorlog. Wat ga je er nou op? Een frietje oorlog heet friet speciaal is dat. Ja, Met satésaus erop dan. dat is het. Dat is het, ja. Ja. Dus eerst friet speciaal en dan de satésaus. Satésaus maak ze die ook zelf? Die maak ik ook zelf, ja. Ja, ja, ja. Ja, is gewoon een hobby en ik vind het leuk om te doen daar. Dus, ja. Heb je ook wel eens eters over de vloer, hè? Ja, af en toe nodig ik wel de kamerij uit om te eten daar. Dus een feestje daar en dan, ja, dan maak ik wel eens wat kloor. En die kamerui, dat is een vriendengroep? En vrienden ja, die komen uit Horst, Melslo, daar komen die uit daar. Die hebben wel allemaal gewoond in Hexum, maar die zijn allemaal getrouwd daar en die zijn dan verhoest hier allemaal daar. Dus, en die nodig ik 1 keer in het jaar zeker nodig die uit om te eten hier daar. Dus, en dan maak ik van alles klaar dan voor de jongens. En wat zeggen de kamerui dan? We gaan bij Twan die Ja, smulputje eten? die komen allemaal hier eten. Dan vind je het hartstikke leuk om te eten hier dan. Dus dat is wel superleuk, ja. En voor de familie met de kerstmis, daar maak ik wel klaar dan. Dus ik heb een vrij grote familie en die kunnen allemaal hier binnen niet. Dus, maar dan maak ik wat klaar dan. En dan Een buffetje of wat? Een buffetje af en toe, ja, dat soort dingen dan. Dus als ik er tijd heb, val dan. Twan, zal ik tegen één ding zeggen? Ja. Ondanks het feit dat ze even een klein probleempje hebben in de kelder met een raam wat kapot viel. Ja. Ik ben blij dat we, dat mag ik denk ik namens ons alle drie wel zeggen, dat we voorgehouden hebben. Want het was al een klein beetje een begrip bij Joost, van die smulputje, wat zal nou het verhaal zien. Maar ik ben blij dat we voorgehouden hebben en dat we dit uiteindelijk ontmoet hebben. Ja. En ik wil je bedanken voor die verhaal. Ja, graag gedaan. Vind je het goed als we het doen samen? Ja, ik vind het goed. Ja? Ja, ik vind het goed, ja.